Welkom mensen bij een nieuwe aflevering van Volgens met Joey. In deze aflevering gaan we opnieuw grillverlichting monteren, want er zijn inmiddels nieuwe kleuren uit en die heb ik liggen. Die gaan we in deze scooter monteren, allemaal tegelijk. Bim! Oké, dan je ziet hier dus een nieuwe kleur en dit zou roze moeten zijn. Ik vind het wel zelf eerlijk gezegd een beetje paars. Maar goed, misschien als het erin zit lijkt het ietsje roziger. Ik heb hier in deze doos allemaal van die grillverlichting liggen en we gaan even kijken welke kleur ik allemaal binnen heb gehad. Dit is dan wat echt paas zou moeten zijn. Ja, extreem gezien niet zeggen. Ja, het zal ook daarom staan, daarom bij BMW's goed. Ja, lijkt een beetje blacklight. Hè? Ja, een beetje tussenin. Dit is... Oh ja, die is wel echt oranje. Ja, deze is wel echt oranje. Oh, dit is knalrood. Dit ziet er echt fucking rood uit, dat is vet. Super dik al. Dit is yellow. Goed, we hebben dus laten zien wat voor kleuren we deze keer in huis hebben. En hier staat de oude zip van Straight Little Bitches, Straight Little Nick. Dit is de oude zip, hij is inmiddels van Skill. Skill gaat hem om verbouwen. En Skill krijgt voor deze keer van ons gratis grillverlichting in de kleur die hij wil. We gaan deze demonteren, we gaan laten zien hoe je moet monteren. En welke kleuren er in ieder geval in deze gaan en welke kleuren we sowieso leveren, heb je net al gezien. Maar ook hoe het in de scooter staat. Voor het idee pak ik gewoon een grillverlichting, ik weet niet welke kleur het is, is ook niet belangrijk. Maar dit is dus de grillverlichting. Het zijn drie plastic deeltjes, super makkelijk te monteren. Alleen in SIP scooters met de SIP SP kapperset. Daarom staat er ook SIP SP in de titel. Dit is geen SIP SP, maar wel de SIP SP kapperset. En daar is dit voor, want de SIP SP heeft een grill aan de voorkant. En dat is de enige kapperset waar deze dus in gemonteerd kunnen worden. Iedereen inmiddels tegenwoordig heeft wel zo'n kapperset, want het is gewoon veel mooier. Maar daar past het in. Het is een rode en een zwarte draad. Die monteren ze altijd op een contactslot set. En that's it. Het is zo makkelijk. Jij thuis, man of vrouw, kind of moeder, zus, tante, nicht. Iedereen kan dit monteren. Ik ga het laten zien. We gaan beginnen met het demonteren van deze binnenkap. De binnenkap moet dus los. En om de binnenkap los te kunnen krijgen, moet deze klep even open zijn. Er zit namelijk, hier zit een schroef. Hier zitten twee schroeven. Hier twee en onder twee. Als je die 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 schroeven loshaalt, dan kan de kap los. We beginnen met rechtsboven en linksboven. 2. Hij mist deze schroef trouwens, die zal ik zo meteen aanvullen. Maar hier zit normaal gesproken ook een schroef. Dan hebben we links, rechts, linksonder. Kijk, die heeft hij wel. Komt er mooi uit. En tot slot, rechtsonder. Als je die eruit hebt gedraaid, is de kapset los. De binnenkap. En dan trekken we aan dit klepje. En dan trekken we aan dit klepje. Dan rukken we aan deze klep. Kijk, dan werkt hij wel. En dan kan de kapset los. Ik ga iets laten zien. Hier zijn de kartenkap. Ja? Ja, en de kartenkap zit los. Oh, mijn lul. Met een goede ruk is hij los. De binnenkap, geen kartenkap. Oké, check. Wil je nog één ding laten zien? In deze binnenkap zit hier een mechanisme. Dit mechanisme is van het meest cracky materiaal dat ik ooit heb gezien. Dus het breekt heel snel, het buigt heel snel. Als jij die kapset losrukt, want iedereen rukt eraan, dan kan deze wel eens buigen. En als hij gebogen is, dan krijg je uiteindelijk de klep niet meer open. Dus wat moet je doen? Kijk als je hem terugmonteert of die klep nog werkt. Anders heb je kans dat hij niet meer werkt, neem hem terug gemonteerd. En dan krijg je hem ook misschien niet meer open als je niet handig genoeg bent, snap je? In ieder geval niet met de sleutel. We hebben de grillverlichting. De grill is leeg, want die heb ik net even leeg gehaald. En ik weet niet welke kleur we monteren trouwens. Geel. Oké, fuck it. We monteren gewoon even geel voor het idee. Oh ja, wat zoals makkelijk is trouwens deze. Is deze schroef loshalen. Hier aan de voorkant zit een schroef. In dit geval een klein parkertje. En als je die loshaalt, dan maak je veel meer werkruimte hier aan de voorkant. Want dan kan je die kap bewegen en dan kan je dus heel makkelijk even dat grillverlichting ertussen daar. Daar gaan we. We doen dus een klein beetje naar voren. En dan doen wij in een van deze twee gaatjes. In de onderste of de bovenste skill. Welke was het? Ja, ja, in de onderste skill weet ik alles. In de onderste dus. En dan doen wij deze. Doen we dit in de onderste. En dan. Dit zo een hele kopje iets gedraaid. Dit is de linkerkant. Je hebt een linker en de rechterkant. Ze passen niet in allebei de kanten. Duw hem gewoon erin, klik. En. Ja, ja, jullie raadt al klak. Klak. En hij zit. Nou, dat is de montage. Meer hoef je niet te doen. Je kan de voorste grillverlichting, die middelste hier, met een schroefje vastzetten. Ik vind dat zelf niet nodig, komt nooit los. Maar als je wil, kan het wel met een heel klein parkertje. Oké,
Dus we hebben de grillverlichting aan de bovenkant erin geklikt. Dus ook alleen een kliksysteem. Verder kan het niet. Huppakee. Dan houden we aan deze kant. Dan houden we hier twee draadjes over. Een rode draad. Daar gaat de rode aansluiting op. Want dit krijg je trouwens bij het pakketje. En een zwarte draad. En die mag op de zwarte draad natuurlijk. Zo, check. Nou, rood is plus, zwart is min. En de rode gaan we aansluiten op contactslot rood. Excuses. De rode gaan we aansluiten op contactslot wit. En de zwarte gaan we aansluiten op de contactslot zwart. En dan functioneert het al. Dus het is heel makkelijk. En dat doen we door middel van kabelnakkers. En ik heb heel veel replies gehad over kabelnakkers. Maar dat hoeft niet, mensen. Want waarom niet? Ik stuur het naar mensen op die... waarvan je vanuit moet gaan dat ze eigenlijk niet kunnen sleutelen. Met een kabelnakker, ja, kun je gewoon heel makkelijk even dat stroom pakken en dan is het aangesloten. Het gaat gewoon dat mensen thuis kunnen aansluiten. Niet iedereen heeft de apparatuur die jij dus hebt. Nou, we hebben hier heel veel bedrading, want er zit ook een alarm in. En we gaan gebruik maken van de draden van de contactslot, omdat het ook bij jullie thuis het geval kan zijn dat je die alleen maar hebt en niet van de alarm. Dus ik trek even het draadje van de contactslot eruit en die ziet er zo uit. Wit, rood, zwart en groen. Als je een injectie hebt, kun je de kleur afwijken en dan past het misschien niet op deze wijze. Maar dan moet je dus draad zoeken van injectie. Die weet ik niet uit mijn hoofd nu. Ik ga dit even doorknippen, die tie-rippies. En dan gaan we ze aansluiten met die nakkers. De witte en een kabelnakker. Een kabelnakker is gewoon een plasticje wat middel van metaal aangesloten kan worden op een ander draadje. Heel makkelijk. Hupkee. Doe gewoon zo. Check. Dat is 1. En dan hebben we hier. Mag jou een contactslot nog? Dan hebben we hier nummer 2. Momentje. Nummer 2. Oké. Nou, zo sluit je de draad aan. Rood op wit. En zwart op zwart. Ik pak even een andere Nokia, omdat ik heel vaak moet gaan draaien nu. En als we naar voren kijken, doet hij het nu als het goed is. Ja, mooi. Mooi! Dat was dus de aansluiting. Zo makkelijk is het. Dit is de kleur oranje. Ik ga heel even alle kleuren nu monteren in deze kap en laten zien hoe dat er dan uitziet. De montage is bij allemaal hetzelfde, dus daar ga ik niks meer aan doen, niks meer aan laten zien. Wat ik wel laat zien zijn de kleuren nu. En we gaan kijken welke kleur het mooiste is in deze broemen. Goed, dit zijn dus alle kleuren grillverlichting die ik nu te koop heb op joeyschaap.nl. En welke kleur vinden jullie dat in deze scooter eigenlijk had moeten zitten? Jullie reactie lees ik pas op het moment dat het video online is. Maar Skiel ga ik vragen welke kleur hij wil en moet hier kijken of jullie het eens zijn met de kleur. Van Skiel en Veron, de cameraman en mijzelf. Skiel, welke kleur ga jij? Nou, het is een blauwe scooter, dus eerst dacht ik blauw. Maar paars is ook best wel mooi. Dus ik ga voor paars dan. Paas voor jou. Of wil je steenpierschaar? Ben ik paas, ben jij blauw? Ja. Steenpierschaar? Ja. 1-1. 1-1. 1-1, ja? 1-1, jongens. Hij is dus voor blauw en ik ben voor paas. Steenpapierschaar. Steenpapierschaar. Ja. Blauw. Blauw. Of wil je paas? Ja. Wat wil je liefst? Ze zijn allebei mooi, dat boeit niet. Ja, maar welke wil je het liefst? Oké, we gaan dus steenpapierschaar of de uitslag geldig was. Nee, zoek een... Steenpapierschaar of de uitslag geldig was. Laten mij achter voor allebei, je moet kiezen. Wat? Van allebei van Tiel doen die kant op, welke verste komt wit? Oké. Wie was nou wie? Ja, die van mij! Nee, die was teruggekaat van maar het is niet aan, hè? Die van mij is... Oké, dus het is paars. Hier is het wit. Of is het rematch? Rematch. Oké, rematch. Steen, papier, schaar! Paars. Paars. Blauw. Blauw. Ik weet het liefst. Blauw. Zijn stem is dus blauw. Mijn stem is geel. Geel nu. Geel. Okay, ja, helemaal mijn stem is geel. Okay. Dus nu de stem van de kamerman kan roet in het eten gooien. Of die van Veron. Wat zeg jij? Wit. Wit! Oké. Oké, dus hij is... Oké, we zeggen niet welke kleur we hebben gezegd. Nee. Hij is doorslaggevend. En als we allemaal een andere kleur hebben, ja, dan moeten we dus eventjes hebben een probleem. Dan wordt het gewoon... Ja. Dat zag er niet goed uit. Ja, jawel, ja, dat... Ik denk, ik vind paars het mooist. Paars. Ik vind paars het mooist. Paars, blauw, paars... Ja, geel. Nee, ik was paars voor... Ja, ja. Ik had geel. En hij had wit.
Dus we hebben geen één keer dezelfde kleur gekozen. En zo moeten we het alle. Steen, papier, schaar. Steen, papier, schaar. Wacht. We zijn allebei dood. Ja. Oké. Dus het gaat dus jou. Het gaat dus geel. En paars. Steen, papier, schaar. Steen, papier, schaar. Steen, papier, schaar. Paars. Je hebt geluk, Aartje. Die punt die eigenlijk waar. Purple, oké dan, jongens. De grillverlichting zit. Ik ga de kap nu terugmonteren. En ik begin met de voorste schroef. Als die zit, dan doe ik de binnenkap. En de binnenkap, dus goed onthouden dat het klemmetje niet verbogen is. Wat we het net over hebben gehad. Van je klem. Hier zit dus de klem, jongens. Die moet achter het contactslot zitten hier. We laten het heel even zien. Hier. Deze moet hier achter. En als die op die manier gezet van dit, dan is hij goed. We gaan het monteren. Dat op. Dat is echt tijd voor die wind dat er. Nou, het proces van demontage is nu gewoon reverse. Nu moeten we gewoon alles weer monteren en dat doe je dus op de manier zoals we net ook hebben gedemonteerd, alleen dan de andere kant op schroeven. Nou jongens, dit is dus het eindresultaat. Paarse grillverlichting. Ik hoop dat jullie het ermee eens zijn. En zo niet, dan is dat je kielse pakje, anders is mijn broer maar niet. Lief mensen, deze spullen kan jij ook kopen en bestellen via www.joeyschaap.nl. Wij hebben heel veel van deze leefbaar nu en de eerste week zelfs in de aanbieding, dus super goedkoop. Je kan het door ons laten monteren. Liever hebben wij dat jij het zelf monteert. We geven alles erbij zodat je zelf kan monteren en deze houdt toe. Dus lieve mensen, bedankt voor het kijken naar deze video van Volgens met Joey. Blijf volgen op YouTube en Facebook. En abonneer op dit kanaal. En telling rustig voor het leuke video. Duimpje omhoog. Delen, share, weet hoe het werkt. Reageer eventjes welke kleur jij eronder had gezet. Telling rustig.